Hallo allemaal en welkom bij weer een nieuwe MVI-les. Bij deze MVI-les gaan we het hebben over pure cinema. Letterlijk vertaald, pure film. Pure film is een term die veel is gebruikt door Alfred Hitchcock. Hitchcock is een heel bekende regisseur die een heleboel bekende films heeft gemaakt. Misschien ken je er een paar. Een aantal films zijn Vertigo, Psycho, The Birds en North by Northwest. Alfred Hitchcock stond bekend als de Master of Suspense, ofwel de meester in spanning. Wat hij heel goed kon doen, was een verhaal vertellen zonder dat je er woorden voor nodig had. En dat is wat pure film is, een verhaal vertellen zonder dat je daar woorden bij nodig hebt. De beelden spreken voor zich, want door plaatjes op een bepaalde manier neer te zetten kun je een verhaal vertellen. Dat heet ook wel montage. Daar gaan we nog een keer op terugkomen, maar nu houden we het even bij pure film. Door de plaatjes op de juiste manier te zetten, kun je iets laten zien. Als we beelden achter elkaar zetten, kunnen we een verhaal vertellen. Zoals hier. Hier zie je een man die kijkt. En hij kijkt naar een baby. Vervolgens zien we de man weer en hij lacht. Wat is hij dan? Een vriendelijke, aardige man. Maar nu nemen we hetzelfde stukje film, alleen halen we het middelste stukje eruit. Dus we zien de man. Hij kijkt. Maar nu kijkt hij naar een vrouw in een bikini. En wat is die nu? Niet zo aardig meer, hè? Dus door beelden op een bepaalde manier neer te zetten, kun je een verhaal vertellen. Dat wordt heel vaak gedaan in films. Vaak gebruiken ze daar close-ups voor. Ook daar gaan we nog een keer op terugkomen wat close-ups zijn. Maar door dingen op een bepaalde manier neer te zetten, kun je een verhaal vertellen. Dit is een heel simpel voorbeeld waarin ik laat zien wat pure film is. Maar dit gebeurt natuurlijk heel veel in films. Zoals hier bij de film Marnie. Ook een film van Alfred Hitchcock. En daar is een vrouw wat geld aan het stelen. Terwijl zij dit doet, is de schoonmaakster aan de andere kant bezig. Die twee naast elkaar zorgen voor spanning. Maar er wordt niks gezegd, maar toch vind je het heel spannend. Hoe komt dat? Omdat je heel goed kunt zien wat er gebeurt. Dan komt er ook nog eens bij aan het eind van de scène dat Marnie ziet dat de schoonmaakster er is. Wat moet ze doen? Ze moet heel stil zijn. Dus ze stopt de schoenen in de zak. Vervolgens gaat ze heel langzaam langs de vrouw lopen. Maar wat zij niet ziet, maar wij als publiek wel, is dat de schoen heel langzaam uit de zak aan het glijden is. Wij als publiek weten dat op het moment dat de schoen valt, dat geluid maakt. En dat de schoonmaakster het misschien kan horen. Dat maakt de scène heel erg spannend. Door die beelden goed naast elkaar neer te zetten, wordt er dus pure film gemaakt. You're sure making time tonight, reader. What's the big rush? I want to get to bed. That's the big rush. Eind van de scène blijkt dan ook nog eens een grapje te zitten, want de vrouw was doof. Nou, wat is de opdracht deze keer? Ik wil ook dat jullie een verhaaltje gaan vertellen zonder woorden. Dat verhaaltje moet minimaal 30 seconden lang zijn. En moet minimaal 4 verschillende beelden bevatten. Die 4 beelden knip je dus in elkaar en maak je dus een klein verhaaltje van. Het mogen dus ook meer dan 4 beelden zijn. En het verhaaltje mag ook langer zijn dan een halve minuut. Maar het verhaal moet minimaal 4 beelden bevatten en moet minimaal een halve minuut lang zijn. In dat verhaaltje gebruik je geen woorden. Je mag helemaal niks zeggen. Maar toch moet jij proberen een verhaal te vertellen. Hoe ga je dat doen? Is het verhaal spannend? Is het verhaal leuk? Is het verhaal grappig? Is het verhaal lief? Allemaal dingen waar je over na kunt denken.
Maak er een super top verhaal van. Dat kunnen jullie, dat weet ik zeker. En zoals altijd, vergeet niet... confetti.